Sama. I do be Anna. Wat zien jullie er allemaal lekker uit? Hou het in die hand. En de hart raadt hard. Zo, jongen, jongen. Zo, laat eens even. Famoze. Ja, da, ja, ja, da. Ja, da, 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 da. Ja, da, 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 da. Oh, zeg, rakkers. Oh, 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 oh. Kijk eens even. Ja, da, dan. Ja, da, pam, praia, ta, tam. Zo, kom maar hier, rakkers. Wat een boel, zeg. Wat een boel. Oh, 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 oh. Oh, wat leuk gemaakt, zeg. Moet je eens kijken. Wat een spul allemaal. En wat zien jullie daar lekker uit, zeg. Nou, nou, nou. Zo, hier nog een tekening. Zo. Zo, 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 zo. Nou, nou, nou. Wat waar op de televisie? Waar zit je op de... Ja, ja, daar zitten we. Hé, hey, zwaaien, zwaaien naar de televisie daar. Joepoepoe, ja, ja, ta, ja, ta, ja, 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 ja. Doe mijn jas maar uit, doe mijn jas maar uit, kom uit, doe mijn jas maar uit. Zo. Doe maar uit, die jas. Zo. Wat zullen we dan? Ik schrik, zeg. Kom hier. Rora Rille, ga zitten op je billen. Daar zit. Daar zit de grote grijze geitenbreier, zeg. En die zal ik eens even een lekkere dikke knuffel geven. Dag Harrebaar. Dag mama, Willem. Dag lieve schat van me. Zo, dag Frankie, dag jongen. Ah, oh, dag Harry. Zo, rakkers, we gaan er eens even. En een lekker potje van maken met elkaar. Geef elkaar maar even een klein kusje. En dan nu aan het werk. Luister even wat ik vraag, luister wat ik vraag vandaag. Zeg maar ja of zeg maar nee, doe maar nee. Zeg eens even allemaal, zijn er hier ook al meisjes in de zaal? Wat gezellig allemaal. Ach, dat doet mij veel plezier. Zijn er ook wel jongens hier? Ja. Mannen, vrouwen, we gaan er eens even een lekkere middagje van maken. Wat ik ook nog vragen wil, is er hier een krokodil? Ik wou dat ik een ijsje had. Heerlijk, snap het al, maar smul je van de lussenkool, van bloemkool dan. Met een tentje, met een tentje, met een tentje. Bloemkool met een tentje. Oh, heerlijk. Een bloemkool met daar overheen een tentje. Dat is niet lekker. Tentje van pap. Penje. Bloemkoolrakkers is toch altijd met een papje, met een papje, met een papje, met een papje. Bloemkool met een papje is misschien wel lekker, rakkers, maar weten jullie wat ik het lekkerste vind van de hele wereld? Weten jullie wat er vanmorgen dampend op mijn ontbijtbordje stond? Helemaal vers gedraaid. En de rook die kwam er nog vanaf. Oh, heerlijk. Luister even. Wat ik roep, lus je ook een broodje op. Poep, op, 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 een broodje, poep, en de kinderen poep. Waar is een broodje poep, viesrakkers? Mag ik niet zeggen een broodje poep? Voor je ome Willem, rapapa.
Stomme ome Willem. Dat doet toch zo'n ontzettende pijn, rakkers. Jullie wonen in hun huis. Hebben ook een tafel thuis. Staat er op de tafel dan een campingkar die vliegen kan. Rakkers, rapa. Rapa, rapa, rapa. Stomme ome Willem. Stomme ome Willem. Ah. Wat zeg je, lieve schat? Ik kan je niet verstaan door al die herrie en die bulten op mijn kop. Wat is het? Rirare, ga dan maar met de plasgeitenbreister mee. En die staat ro-ra-re naast camera 2. Rira-rolletje en dan gaat ze op een holletje en ze draait een heel klein drolletje. Ik geloof dat ik maar niks meer vraag. Er is wel weer genoeg vandaag. Ome Willem, stop ermee. Knip, knap, knee. Wat? Lieverd, als je moet plassen, maar dan moet je wel je gulp, die staat open, direct holt je professor eruit, hoor. Maar ga maar gauw plassen, lekkere boef. Haha. Teun ten Hoog, kap! Daar gaan. Wat gaan we? Even, gooi even dat... Mag ik voorin? Nee. Even hier dat touw er nog overheen, over de imperiaal, ja. Vastmaken. Oh, ja. Dat de koffers niet gaan schuiven, hè? En tent ook nog halen. Ja, daar ook. Wil je zak? En de lamp? Zijn de banden aan die kant hard? Schop er maar even tegen. Zo, banden zijn goed. Nou, stap in. Mag ik voor? Nee, mag niet voor. Kinderen gaan niet voor zitten. Kom op, achterin. Deuren dicht. Denk om je vingers, Aug. Maar de tent mag wel voor. Ja, kan wel zijn. Zo. Een beetje naar voren. Zeg, rakkers, we hebben het hele huis leeggehaald. De hele auto zit volgepakt. Het lijkt wel of we gaan verhuizen, hè? Moet je eens kijken. We gaan helemaal niet verhuizen, hoor. Wij gaan kamperen. Ja, we gaan kamperen, maar, dan moeten we eerst even de auto starten. Hey, jeng, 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 zijn we er al? We zijn nog niet eens weg. Heb jij iets met de benzinetank gedaan, Toon? Nee. Ja. Hey, jeng, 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 jeng. Sluit het omdraaien, ome Willem. Ah, wat stom, ook. Hij rijdt, rakkers. En dan gaan we houden jullie goed vast en naar buiten kijken en alvast met je opstel beginnen over hoe leuk het is, hè? Daar gaan we, rakkers. De auto vol, hij staat haast bol. De tent is mee en de tv. De tandpasta, de chocola. De pop, de beer. En nog veel meer. Kom op, we gaan hier ver vandaan. We zitten klaar, dus rij je maar. Het doe nou, Tonen zit gewoon. Ik zit zo nauw, ik heb het heet. Zijn we er vlug? Ik ga terug. Nee, rij nou door, daar bent u voor. Ik zit zo knap. Je krijgt een klap. Ik zeg niks meer. Teun slaat me weer. Nog even, Teun, je krijgt een dreun. Ik word zo moe. Oh, dat gedoe. Oh, dat geblur. Is het nog ver? Het is nog ver. Het is nog ver. Het is nog ver, ja, het is nog ver. Wat een eind is het, zeg. Oh, maar Willem, hoeveel kilometers is het nou nog? Het is nog 82 kilometers. Hé, wacht eens even, daar zie ik... Ik zie daar een leuk tentje. Daar gaan we even limonade drinken met elkaar. Oh ja! Ja. Zo. Mag ik dan ook op de wippen en op de school? En ome Willem en op een paard en op de zoontje en dan kan ik zo even zeggen. Hou voor de verrassing ook. Ja, ik ook. Ik hoor, zeg luisters, we zijn nog niet eens weg. En ik heb nou al een koppijn van jullie van hier tot Gunder. Ik krijg er wat van. Zo hou ik dat echt niet vol op deze manier. Zo hou ik...
En jullie ook helemaal niet. Jij helemaal niet de hele tijd. Ik krijg koppijn van dat gedoe. Ik pas ook niet op de auto, hoor. Wat zei jij, Toon? Ik pas ook niet op de auto. Ah, ja, maar als die weg is, dan ga jij maar lopen naar het bos. Normaal, mal. Gelijk hoofdpijn van kinderen. Wat nou hebben. Ik krijg wat van dat gezeur van Teun, Toon en August. Ik moet er eens even tussenuit. Want ik moet mijn tent nog proberen. Want om eerlijk te zijn, weet ik eigenlijk niet eens hoe je zo'n tent nou eigenlijk op moet zetten. Ja, dit lijkt me wel een aardig lekker plekje. Ah, ik heb vandaag toch zo'n zin om eens een wild zwijn te schieten, hè? Zwijn, zwijn, zwijntje, wild zwijntje. Nog niets te zien. Eens even kijken, dan moet dat zo. Dan moet eerst moet de tentstok erin. Zo, eens even proberen. Hé, nee, ik kan er niet bij. Wacht, weet je wat? Ik moet er natuurlijk inkruipen. Dat is natuurlijk veel logischer. Zo. Help, help! Ik kan er niet meer uit. Help! Die tent zit vast op mijn hoofd. Help nou, help! Ah, een wild zwijn. Help! Hé, hey, een wild zwijn met mensenbenen en dat help roept. En wie bent u, meneer? Ik ben oma Dylan. Haalt u alsjeblieft die tent van de hoofd. Ziezo. Dat is een opluchting. Dank u wel, meneer de jager. Niks te danken, ome Willem. En smeer hem nou maar gauw, want het is jachtterrein. Ja, dank u wel, hoor. Joepie de... Poepie. Wat een wereld. Ja, maar dat is maar goed ook, Rakkers. Want ik moest nog even de banden nakijken. Zeg, Rakkers, gaan jullie wel eens kamperen? Ja! Vinden jullie dat nou leuk? Ja! En hoe vinden jullie vaders kamperen? Ja! Maar, grappig, maar hoe vindt jullie moeder het? Ja! Mijn moeder vindt het niet leuk. Jouw moeder vindt het niet leuk? Kom eens, vertel eens, want dat wil ik nou wel eens weten waarom jouw moeder het niet leuk is. Vertel eens. Waarom vindt jouw moeder dat nou niet leuk? Waarom? Even stil, als kan ik hem niet horen. Wat, waarom? Ze wil niet eten daarom. Nee, dat kan ik me ook voorstellen. Altijd witte bonen in tomatensaus, iedere avond, dat is ook niks. En die moedersrakkers, als ze gaan kamperen, die moeten altijd maar sjouwen, draven, geen wasmachine en maar hollen en maar hollen. Als ik moeder zou zijn, niet kamperen. Maar toen ik er nog een kleine ome Willem was, zo groot, toen vond ik het altijd wel leuk. Wat is het? Kom maar even hier, want ik kan je niet verstaan. Wat is het? Zo kan ik je niet horen. Wat is het? Wacht even. Wacht. Jij moet plassen. Ga jij dan plassen? Zo, en wat is... Zo, zwemmen in een meer. Dan moet jij ook plassen. Nou, ga dan plassen. Hou ik al plassen, altijd. Wat zeg je, lieve schat? Ga maar liever lekker plassen, hoor. Rakkers, en dat vind ik wel het leuke van kamperen. Als je moet plassen, is er altijd gelijk een boom. Rakkers, ik zal het jullie precies vertellen hoe dat met dat kamperen in elkaar zit. En bij de caravan, daar mag je ravotten en stoeien. Dat je er alles kan, ik weet er alles van. Maar natuur kan je moeder vermoeien. Ja, lekker in het gras eet jij je bordje mee. Maar zij zit er altijd op wat dieren. Of ze ziet die mug waar zij die bult van kreeg. Verder zijn er vliegen, kevers en ook mieren. Op het kampeerterrein. De transistor staat aan en hij speelt luid. Oh, het is zo fijn in de zonneschijn. Maar natuur hangt je moeder de keel uit. Ja,
lekker met z'n allen aan de barbecue. Fijn gevaarlijk aan het fikje stoken. Maar dan staat de wind weer naar de wagen toe. En die satéetjes liggen uitgebreid te roken. Op het kampeerterrein, op het kampeerterrein. De transistor staat aan en hij speelt luid. Oh, het is wel fijn in de zonneschijn. Maar natuur hangt je moeder de keel uit. Maar de lucht wordt rood, het is weer bijzonder laat. Je gaat rozig en soezig je bed in. Als met koffie dan de zon zo ondergaat, dan houdt moeder van natuur en heeft er pret in. Haha, even lekker mijn kopje koffie, de kinderen liggen erin. Ja, dan is het toch eigenlijk nog wel gezellig. In de buitenlucht, in de buitenlucht. Daar ruikt ze de bossen en bomen. Ze zit opgelucht met een diepe zucht. Ha. Op haar gemak tot haar eigen te komen. Zullen we even lekker samen met z'n tweetjes gaan zitten, Henk? Nee, ik ga vanavond naar de bingo. Het is ook altijd wat, altijd naar de bingo en nooit eens met z'n tweeën. Maar jij moet natuurlijk weer plassen. Ja. Ga dan plassen, altijd gezeur van die kinderen op die campings. Rakkers, het is nacht. Pikdonkere nacht. En in de poppenkast zit Jan. Jan met zijn Katrijn. En Jantje. Tja! Hey, kinderen, is het hier al nacht? Ja! Oh ja, ik zie het al. Ja, het is nacht, zeg. En er zijn sterren aan de hemel. Oh, de tent staat onder de sterren. Ja, wij kamperen onder de sterren. Hey, kinderen, en Katrijn en Jantje, hè? Die slapen nog niet. Papa! Zeg, Jan, heb jij de tent wel strak gezet? Hé, hey Jan kan de tent niet wegwaaien. Oh, ze slapen nog niet. Oh. Papa, ik lig zo hard. Stil, Jantje. Ja, maar papa... Gaat het niet onweren? Gaat het niet stormen? Jantje, je mond houden. Niemand mag meer wat zeggen. Niemand mag meer wat zeggen. Ja. Jan! Niemand mag meer wat zeggen. Ja, maar Jan, er zit iemand aan me te ruiken. Er staat een boeman bij de tent. Boemannen bestaan helemaal niet, Jantje. Jawel, want hij zegt boe. Het zal wel een dier zijn, een paard of zo. Oh. Ja, Klaartje, wat bist u, lieve? Klaartje, wat bist u? Klaartje. Klaartje, kom eens even hier, lieve. Die mensen willen slapen, Klaartje. Zou je niet meer naar de tent gaan kijken? Je moet niet nou zo nieuwsgierig zijn, Klaartje. Dat vinden de mensen griezelig. Ga dan maar gauw naar de andere koeien toe. Hè? En dan zal ik je morgen even lekker melken, hè? Ga dan maar gauw, meid. Kinderen, ik snap die mensen trouwens niet. Hebben ze een lekker warm huis, slapen ze in een tent. De mensen zijn niet goed wijs tegenwoordig. Ja. Kom, ik loop maar eens even op hoes aan. Want het gaat onweren. Ik voel het aan mijn extra ogen. Ja. Oei, Harry, wat een noodweer. Ja, Harry, en ze slapen er gewoon doorheen, hè. Ze slapen gewoon er doorheen. De tent waait weg! De tent waait weg! Ze slapen gewoon door, hè. Zonder tent slapen ze gewoon door. Het wordt al ochtend in de poppenkast. Oh, wat een prachtige morgen. Oh, wat een prachtige dag.
En alles ruikt zo fris. En wat een mooie tent heb ik. Oh, een grote, grote tent. En een hele mooie ronde tent. Een hele blauwe tent. Oh, Jan Klaassen. Ja, de kinderen hebben gelijk. Dat is je tent helemaal niet. Dat is de lucht. Hé, kinderen, is dat de lucht? Ja, papa. Papa, de tent is weggewaaid. Ach, wat zaniken jullie nou toch over die tent? Wat kan mij die tent nou eigenlijk schelen? Het is zo'n prachtige dag, hè? Nou, kom op. De mooie natuur in, hè? Groen, groen, knallen, knallen, land. Daar zaten twee haasjes heel parmant. En de een die blies de fluit, de fluit, de fluit. En de andere sloeg de trommel. Ja, la, de tutu. Ja, lam. Kom op, tuiteloog. Kom maar, zo. Ah, ja. Ah, kom maar. Ja, lam. Doe. Eens even kijken om. Toon? Ja. Hey, oog, Teun. Toon, moet je eens kijken. Dit is volgens mij een hartstikke mooi plekje om vannacht te gaan staan, zeg. Hé. Het wordt al donker. Volgens mij heb je gelijk, oog. En het kon ook nog wel eens een keer gaan regenen, denk ik. Het is een hartstikke leuk plekje, oom. Ja. Oh, ome Willem. Daarachter heb je allemaal leuke tenten. Kunnen we een mooi verstoppertje spelen. Hé, toch, in die boom daar kunnen we lekker klimmen. Goed. Oh, ja, daarmee. Ga ik boven. Hey, ome Willem, gaan we eten? Nee. Ho, waar is de... we gaan eerst de tent opzetten. En jullie mogen me helpen. Oh, hoi. Zo, hupsakee. En hier is de tent. Tadaam. Zo. Oh, wat een grote tent, hè? Ja, ja. We moeten eerst eens even kijken waar de voorkant zit, waar de opening zit, hè? Hey, ome Willem. Ome Willem. Is de voorkant. Ja. Waarom moet u dat weten, waar de voorkant zit? Kijk, Aug. Je moet de opening daar maken, ja, waar de wind niet vandaan komt. Ja. Want anders waait de wind in de tent en dan waait de tent weg, begrijp je? Oh ja, natuurlijk. Dan word je de lucht ingeblazen. Precies. Nou moet ik eerst eens even kijken, waar komt de wind vandaan? Waarom doet u dat nou, oom Willem? Kijk. Dan kan je zien waar de wind vandaan wordt. Kom. Want aan de kant waar je vinger droog is, daar komt de wind vandaan. Kijk hier. Hier aan deze kant is mijn vinger droog. Dus de wind komt van daar. Van die kant. Zo. Nou. Hey, hoe kan dat nou? Hey, ome Willem. Hey. Mijn vlaggetje waait die kant op. Dat waait de andere kant op. Ik begrijp er niks van. Ah, die ome Willem, die kan daar helemaal niks van. Heb ik me dan zo ontzettend vergist? Aug, ik probeer het gewoon nog een keer. Wacht zo. Zo, even wachten aan welke kant wordt mijn vinger... Hey, nou wordt die aan deze kant. De wind komt daar vandaan. Die ome Willem. En ome Willem, hoe kan dat dan? Want het vlaggetje van August waait die kant op, dus de wind komt daar vandaan. Aug. Ja. De wind komt van alle kanten. Ja. Nou, kom op, niet meer teuten, tent opzetten, daar gaan we. Jullie pakken een tentstok hier. Ja, zo. En jij dan ook één. En dan ga ik deze er eens opzetten. Zo. Hupsakee, daar is een mooi plekje. Zo. Hey, joh, kijk nou uit, stommerd. Nou, kijk zelf uit, stommerd. Nou, niet meteen ruzie zitten maken. Gewoon vast aan jullie niet uit zitten lachen. Gewoon vasthouden. Klaar. Hupsakee. Oh! Stommerdeuntje. Zo schieten we nou werkelijk nooit op. Dat komt allemaal door hem, hoor. Ja, maar het wordt al donker. We moeten zo langzamerhand wel de tent opzetten, want in donker gaat het niet. Zo, hupsakee. Die zit. En dan hou jij even hier die punt vast. Fokker. Deze punt over. Ja, die van de voorkant. De punt van de voorkant. Ja. Zo. Ja, zo. Kijk eens even. Goed zo. Nou. En dan gaan we het er even overheen gooien, hè?
Ja, zo. Zo, door. Ja. Zo, ja. Door. Door. Doe maar. Doe nou. Ome Willem, kan niet, ik ben te klein. Ik ben te klein, ja, zo komt er ook werkelijk niks van. Blijf jij daar staan. Ups, en dan doen we deze hier naar overheen. Kom op, Toon. Goed, zo, knul. En dan doe ik hem even daar. Zo. Nou zeg, lekker stelletjes in jullie. Nou, eens even. Zo, kijk eens even. Goed zo, zijkanten vastmaken. Rakkers, het wordt donker. We moeten opschieten, want anders halen we het allemaal niet meer. De tent moet wel staan. Ja, la, toedoe, kamperen, ratteren, taperen, stala. Lekker tentje over Willem. Ja, knul. Nou, nou. Ja, la. Ja, la. Zo. Hè? Oh, dat redden we nog wel, rakkers. Hij is bijna klaar. Ome Willem, ik ga lekker in de tent, hoor. Want het begint al een heel klein beetje donker te worden. Ja, ga dan. Misschien gaat het wel regenen. Ja, ga er maar in. Ga er maar in. Zo, kom op, Aug. Stormt het? Nou, kan nog wel eens komen. Rakkers, eens even kijken. Dat hebben we toch lekker snel gedaan in ieder geval, hè? Eens even kijken. Wat zei je? Oh, die koffer. Je hebt gelijk. De koffer. Je hebt gelijk. Ups, oké. Koffertje erin. Zo. Pyjama's aan, in de slaapzak en slapen. Oh, slaapzak. Het is hier hartstikke donker. Oh, de slaapzak, hè? Het is hier hartstikke donker. Waar is die lantaarn dan nou weer? Waar? Oh, hier. Bedankt, rakkers. Zo, nou. Ik heb nog helemaal geen slaap. Teun, het is al... Het is half. Ik doe het maar, ome Willem. Doe maar aan. Het is al 8:30, Teun. We moeten zo langzamerhand echt slapen, want dan ben je morgen een beetje fitter vroeg, hè? Ja. Ome Willem, hè? Gaat u ook slapen? Nee. Ik ga nog niet slapen. Ik wou even hier verder op de camping kijken. Ja. Hiernaast in de tent wil ik de buurvrouw even te pakken nemen. Ja. En nou, dan kom ik straks gezellig bij jullie. Ja. Jullie gaan lekker slapen. Ja. Ik ben dichtbij. Jullie hebben een lampje in de tent. De tent staat er heel goed bij. Ja. Jullie gaan heerlijk, heerlijk slapen. Afgesproken, Teun? Ja. Dikke kus. Dag, lieve schat. Tot morgen. Dag, lieve schat. Tot morgen. Lekker slapen, hè? Ja. Zo. Lekker erom, hè? Ja, ja. Zeg, hé, Alfie. Ja. Slaap jij al? Nee, jij. Nee, ik slaap ook niet, hoor. Hé, hey, jongens, zullen we een kussengevecht gaan houden? Oh ja! Hou op! Hou! Teuntoon August! Hou nou toch op! Straks denken ze weer typisch weer die van ome Willem die weer zo'n lawaai maken. Oh ja. Jullie maken iedereen wakker, dan krijg ik het weer te horen. Wees nou gewoon rustig, ga slapen. Anders lopen jullie morgen met zulke lange gezichten dat je doodmoe bent. Kom op, nou slapen. Afgesproken? Ja. Afgesproken, Teun? Ja, afgesproken. Ome Willem. Goed zo. Nou, lekker heerlijk eronder. Ja. Pak je knuffelbeer maar. Zo. Ja, daar hou je, lekkere knul. Zo. Hey, Teun. Slaap jij al? Nee, ik kan niet slapen. Ik ook niet, hè. Jongens. Ik moet plassen. Dan moet je toch gewoon even gaan plassen? Moet je ja, maar ik durf niet naar buiten. Waarom dan niet? Wat is daar nou aan te durven? Nou, ga jij dan mee naar buiten? Ik hoef toch niet te plassen? Ja, maar... Ik heb geen nodig. Ja, maar ik durf niet naar buiten. Misschien zijn er wel paarden of wilde beesten. Nee, joh, vooruit. Vooruit. Ga naar plassen. Wij zijn hier. Oh, het is veel te donker buiten. Vooruit, naar buiten. Ja, doe nou, opschieten. Anders plas je weer in je broek. Nou. Jullie maken me bang. Het is zo donker en jullie schreeuwen. Ik word er zo... Weet je wat?
wat ik doe? Ik ga hier even tegen die dikke boom ga ik staan plassen, hoor. Zo. Oh, ik zie daar iets bewegen. Er komt iemand. Oh, een heel grote enge man, oh, een monster, help, een rustig August, hierheen, help, hij grijpt me, rustig, je bent nou bij ons, kom nou. Wat was er nou, au? Een hele grote enge man. Engelman, was die hier? Was die hier? Hey. Ik zie hier een lichtje. Hoe komt die lantaarn hier? Wassen? En was die maar, die stomme August is dan gewoon hartstikke bang. Ik begrijp het gewoon niet. Waarom zou hij nou bang zijn? Daar heb je hem! Help! Help! Volgens mij ben ik ome Willem Rakkers. En zij denken dat ik een monster ben. Kijk eens wie we hier hebben. Oh, nou zie ik het pas. En dat is Toon. Ja. En dat is ome Willem. Ja. Hey. Oh. Wat ben jij geschrokken? En wat ja, ben jij geschrokken? Ome Willem, ik zag echt een hele grote enge man, hoor. Kijk eens. Nee. Weet je wat dat was, Rakkers? Dat is gewoon een boom. Want als je in een tent ligt, dan zie je misschien een boom met takken en dan lijkt dat zo heel eng. Maar dat is het dan helemaal. Het was gewoon een boomoogje. Niks aan de hand, knul. Ja. De enige grote man hier is ome Willem. Ja. Zijn we helemaal voor niks niemendal bang geweest. Ja. Oh, ome Willem. Hè? Kunnen we lekker toch gaan slapen? Rakkers, we gaan allemaal lekker slapen nu. Maar eerst... Deze vuist op deze vuist. En zo klim ik naar boven. En zo hebben wij daar de geitenbreiers uit het orkest. De hoofdgeitenbreier Harry Banink. En dan die papjesgeitenbreier, hij kan zwaaien. Oh, Frank Noja. En dan is hier de grote grijze geitenbreier. En dan hebben wij hier piekendassen. Ja, piekendassen. En dan hebben wij hier aardstaartjes. En dan hebben we hier Jennifer Willems, Edwin Rutten, maar de film van ome Willem, voeten van de bank, joepie da, poepie. En zo klim ik naar boven, deze vuist op deze vuist, en zo klim ik naar boven. Deze vuist op deze vuist.